warm de hele dag. Kijk maar zo. Kijk wat je open hebt. Wat is dit? Slack. Slack. PDF Reader. Keynote. Final Cut Pro, die vreet al je geheugen op. Dus je moet gewoon wat applicaties sluiten en dan maakt die veel minder lawaai. Ik vind gewoon afstand als je zoveel geld moet betalen en niet gewoon je dingen kan laten openstaan. Ja, maar goed, de uitzending is begonnen. Welkom allemaal bij Topnames. Te gast, Bojan Nijpels, je bent van ScanMovers. Ja, klopt. En wat doen jullie? ScanMovers is een vergelijkingsplatform voor verhuisbedrijven. Eigenlijk de eindklant die komt op onze website om inderdaad verhuisbedrijven te vergelijken op basis van reviews, verzekeringsvoorwaarden en dat soort dingen. Maar eigenlijk vanuit onze visie van transparantie in deze markt brengen en eigenlijk elke stap in de customer journey verbeteren, is onze focus langzaamaan ook een beetje meer geshift naar elke onderdeel van de verhuizing, elke stap verbeteren. Even terug naar het begin. Okay. Want dan denk je, we beginnen een vergelijkingsplatform voor verhuisbedrijven. Waar, meestal is dat omdat je zelf een slechte ervaring hebt gehad. Ja, ja. Dus een ervaring, klopt dat? Dat klopt. Het zijn eigenlijk twee verhalen die een beetje bij elkaar komen. Ik werkte zelf eerst voor, ik heb affiniteit met startups eigenlijk opgegaan doordat ik voor Rocket Internet werkte in Hongkong. Ja. Daar zette ik voor hen Foodpanda op. Foodpanda is een beetje het grotere broertje van Foodora daar in Hongkong. En daar was ik veel met logistics bezig. En daar zaten wij onder andere ook met onze huidige CMO te kijken naar waar veel in gebeurde. We hadden daar toen ook met veel logistics te maken. En vervolgens verhuisde ik van Nederland naar van Hongkong naar Nederland. En ging ik in de kamer van mijn co-founder, want hij ging samenwonen, inderdaad, trok ik in. En de hele customer journey naar het vinden van een verhuisbedrijf en 5 offertes, wij ontvingen er 3, waarvan er 1 1800 euro was en de andere was 700 euro. En wij konden totaal niet de vinger opleggen waarom dat verschil nou zo groot was en het verhuisbedrijf eigenlijk ook niet. En vervolgens gingen we besloten van oké, wij vertrouwen dit zo slecht eigenlijk. We gaan zelf een busje huren, wat heel veel mensen doen, met alle gevolgen van dien, van geen vergunning regelen en... volgens mij hebben we zelfs toen nog een verhuisbus in een BMW X5 geparkeerd. In ieder geval was die hele dag genoeg bewijs van dit kan veel beter en veel efficiënter. Ja. Ja. En zo is het idee ontstaan? Zo is het ontstaan, ja. En dat begon met het simpele idee, laten we nou eens alle verhuizen op een rijtje zetten. Precies. En kijken wat ze leveren voor hoeveel geld en wat de kwaliteit is. Wat we eigenlijk hebben gedaan is, we hebben in heel Nederland, bij alle verhuizen, we hebben 4 offertes opgevraagd. Eentje binnen de Randstad, eentje vanaf Groningen naar Limburg. Bij alle verhuizen 4 offertes Juist, ja. Dus, en aan de hand daarvan konden we een heel simpel regressiemodel bouwen. En toen zagen we al van, die prijzen... Dat klopt niet. Daar zit zo'n groot verschil tussen. We hebben ook toen eigenlijk ons eerste persbericht uitgestuurd en daarmee de media ook gehaald. Volgens mij bij RTLZ kwamen toen van, als je 5 offertes vraagt, dan heb dus je gewoon... Dus 2 jaar geleden of zo? Dit was 2016 nog, was echt helemaal beginfase. En toen kwamen we er eigenlijk achter van, hier is dus een markt voor, want er zijn zo'n grote prijsverschillen en we kunnen dat helemaal niet rijmen. En wat we vervolgens eigenlijk hebben gedaan, het is heel cliché, maar met mijn co-founder kochten we informatie in bij traditionele lead generators van mensen die gingen verhuizen. En dan belde je iemand op van, Erwin, je gaat nu van Amsterdam naar Den Haag verhuizen, wat moet jij verhuizen? Zoveel kuub. Dat stopte dan als input in ons regressiemodel en daar kwam dan een gemiddelde prijs uit van de markt. En we wisten dat het zo'n groot verschil was, dan gingen we daar 50 euro onder zitten. En dan hadden we natuurlijk een beetje wat jongere jongens aan de telefoon in plaats van die wat meer traditionele verhuizers. Dan gingen ze met ons akkoord. En vervolgens gingen we dan kijken welk verhuisbedrijf dat zo goedkoop mogelijk kon uitvoeren. Dus echt heel erg hout. Eerst al verkocht en daarna gingen we proberen. Extreem houtje touwtje. Ja. Mijn co-founder zat in de keuken en ik zat dan beneden in de woonkamer. Zo ging het echt. Dat maakte we hele mooie marges eigenlijk. Het was eigenlijk allemaal onderdeel van de proof of concept van hoe zit die markt naar elkaar. Het heeft best lang geduurd, ook 5 maanden. Maar op een gegeven moment hadden we een hele mooie marge op 7 van de 10 verhuizingen. Alleen 3 van de 10 verhuizingen. En dat is een beetje inherent aan deze hele sector. Er zijn zoveel variabelen die komen kijken bij een verhuizing dat het vaak, dan kan de bus toch niet voor de deur staan. Of je kan de stoep niet op. Moet alles toch door het raam heen, de externe kraan, lift. Kan niet staan. En dan merk je dus dat een verhuizing soms in plaats van 5 uur, 1,5 dag duurt. En dan krijg je dus, wij zijn er niet bij aanwezig geweest. Het verhuisbedrijf zegt, jij hebt mij
deze prijs beloofd. Maar ik heb al 3 uur of 5 uur meer gewerkt. Dus ja. Ik wil dat ook. Ja, dat wil ik ook uitbetaald krijgen. En de klant zegt, ja, jij hebt mij deze prijs afgegeven online. En zo, en dan ben je een beetje een scheidsrechter, terwijl je er niet bent bij geweest. Dus toen zijn we eigenlijk naar een model gegaan meer van, we hebben nog een tijdje geprobeerd met een booking.com model van 10%, 15%. Maar je moet toch bij een verhuizing altijd contact hebben tussen klant en verhuizer voorafgaand. Aan de verhuizing, want laten we zeggen dat er een bepaald aquarium worden verhuizd. En die vissen die zijn allergisch voor een verhuizing, ik zeg maar wat. En dan merkte je heel erg dat verhuisbedrijven aan alle kanten om je heen gingen. Of ze gingen de dag van tevoren al naar de verhuizing om alles uit elkaar te halen. Zodat dat niet op de eindafrekening stond. Dus, en uiteindelijk zijn wij toen gegaan naar, je betaalt nu per uitgebrachte offerte. En dat is eigenlijk het hele lead generatie gedeelte. Maar zoals ik net aangaf, is dat we dus elke stap eigenlijk in het verhuisproces proberen te optimaliseren. Zonder dat we de verhuizing zelf natuurlijk willen doen. Want dat is waar verhuisbedrijven echt beter zijn. Dus wat doe je dan meer dan? We zijn heel simpel. Begon je dus eigenlijk met het genereren van verhuizingen en leads. Dus dat is in meer de marketing, de sales, customer service. Maar we doen, begonnen heel simpel met een website bouwen, een offertemodule. Dat is inmiddels een pricing algoritme geworden. We bieden verzekeringen aan. En nu gaan we echt meer de diepte in, want het gaat ons erom om die efficiëntie, die markt veel efficiënter te maken en transparanter. Dus wij hebben nu ook bijvoorbeeld een pool van studenten die wij vinden dat die representatief zijn en punctueel. Dus die worden dan als shower ingezet op bepaalde klussen extra. En we zijn zelfs bezig met een constructie van het leasen van elektrische trucks. Zodat we noemen we wel heel veel tegelijk. Ja, klopt. Je begon te zeggen, we zijn een vergelijkingssite. Dan denk ik van, dan kan je nog steeds ertussenuit gaan en zeggen van, klopt. Independer die sluit ook geen verzekering af. Die vergelijkt de aanbod op inhoud en op prijs. En de klant die kiest en jij krijgt je commissie. Maar je noemde daarna nog 28 dingen. Ja, nee, precies. Wat is er mis met dat model en waarom doe je zoveel? Daar is in principe niks mee mis. Maar waar wij gewoon achter kwamen, wat wij hebben geleerd, is dat als jij een bepaalde kwaliteitsgarantie wil geven op je platform in deze sector, dan zijn er gewoon heel veel dingen die je ook onder andere bijvoorbeeld door schaalvoordelen die je kan bereiken. Ja, maar het blijft allemaal een beetje vaag wat je zegt. Een beetje schaalvoordelen. Dit ben je er nou voor? Maak het even concreet. Ben je er voor de verhuizer? Of ben je voor de verhuizer, ja. Ben je er voor absoluut, degene die wil verhuizen? Nee, we zijn er voor uiteindelijk zijn we er voor de verhuizer. En de persoon die wil, wie is de verhuizer? De persoon die wil verhuizen? Nee, het verhuisbedrijf. Het verhuisbedrijf. Ja, want je suggereert een beetje dat je er. Nou ja, indirect. Want omdat je een vergelijkingssite is er voor de klant. Ja. Dat klopt inderdaad. Nou, kijk, wij helpen verhuisbedrijven onder andere ook met het genereren van verhuizingen en aanvragen. Dus op die en al die andere dingen die je zei, althans, ik heb er wat over gelezen, maar je hield het heel algemeen, is natuurlijk ook voor die bedrijven. Je bent uitzendbureau van flexibele showers, zei je net. Ja. Dus je bent eigenlijk meer flexibele diensten aan het leveren voor de verhuisbedrijven. Maar het is, dat is waar, dat klopt. Alleen uiteindelijk wordt de klantervaring voor degene die gaat verhuizen hierdoor veel beter. Dus wij zijn echt, wij helpen die verhuizen met een digitaliseringsslag eigenlijk maken. Het is een hele traditionele oude markt en online marketing en internet. En ze zijn niet, verhuisbedrijven zijn niet per se tech savvy. Dus door die verhuisbedrijven eigenlijk te helpen met al die dingen, we zorgen ervoor dat een verhuisbedrijf bijvoorbeeld inderdaad verhuis heeft tot de studenten die punctueler zijn op die afspraak, waardoor de verhuizing ook vloeiender loopt. Want er gaat nogal eens wat mis tijdens een verhuizing. En wij proberen dat dan, of het nou verzekering is, of dat ze te laat zijn. Dus wij proberen eigenlijk dat verhuisbedrijf te helpen, waardoor ze een betere klantervaring kunnen leveren. Dus de eindklant, we focussen ons vooral op de verhuizer. Maar de eindklant, degene die gaat verhuizen, die profiteert hier uiteindelijk van. Wat zijn dan nog meer dingen waar je die verhuisbedrijven bij helpt binnen je platform? Je zei net, we leveren in die gewenste personeel. Ja. Wat doe je nog meer? Wat ik net al aanhaalde. Ik vind het trouwens niet heel schaalbaar hoor, voor een internetplatform, maar goed. Ze kunnen alles op eenzelfde platform, kunnen ze het regelen, de aanvragen komen binnen, et cetera. Maar wat wij nog meer doen is, wat ik net aanhaal, is een extreem grote
prijsverschillen, maar ook niet alleen tussen verhuisbedrijven, maar ook het kan zo zijn dat een planner die op maandag zit en een bepaalde verhuizing ziet, daar €700 voor schat. En planner B die op dinsdag werkt of twee uur later, die maakt daar €1100 van. Dus we hebben een prijsalgoritme ontwikkeld waar ze ook gebruik van maken. Sommige verhuisbedrijven hebben bijvoorbeeld moeite met een verzekering afsluiten. Nu bieden wij dat aan een verhuisbedrijf, zodat ze dat wel kunnen. Omdat wij dat wat groter via een verzekeringsgroep kunnen inkopen, kunnen we dat aan hen aanbieden. Dus dat zijn onder andere proposities. Hey, ik snap helemaal dat als je een ervaring hebt, zoals je had aan het begin, dat je denkt, nee, hier zit ruimte in deze markt. Maar beginnen is dan één ding. Wat maakt het leuk voor jou? Waar zit de lol? Onze passie is sowieso gewoon het bouwen van iets. Daar begon het eigenlijk mee. Dat merkte heel erg. Sowieso mijn verleden met Rocket Internet, die zit in heel verschillende platforms. En daar merkte ik al heel snel zelf van. Ik vind het gewoon heel mooi om een markt waar heel veel mis is eigenlijk. En het wordt gezien als, volgens mij in de top 3 wordt het in ieder geval altijd genoemd als meest stressvolle moment in iemands leven. De hele verhuizing, en of het nou is vanwege de verhuizing zelf, of dat je katten niet kunnen wennen, of de kinderen in de school, et cetera. Dus, en als je dan testimonies of reviews krijgt van klanten die je echt hebt geholpen en verhuisbedrijven ook ziet groeien aan de hand daarvan, dan is dat iets wat je echt zorgt dat je door blijft gaan. En zo, het eerste jaar was vliegende start. Het tweede jaar kwamen er heel veel complexiteit bij kijken en het schalen inderdaad. En nu is het derde jaar gaat het weer heel erg goed. En gaan we naar het buitenland. Dus elke keer weer een mooie nieuwe stap. Is jullie ambitie een internationaal bedrijf? Ja, dat is wel onze ambitie. Het is natuurlijk ook, je hebt bepaalde netwerkeffecten. Doordat mensen van A naar B verhuizen. En dan kan je zo'n aanvraag aan verschillende verhuisbedrijven op positie, op plek A of B aanbieden. Dus we zijn inderdaad nu bezig om in heel Europa uit te rollen. Wat zijn de verschillen in de Europese markten? Als het gaat over dit specifieke onderwerp? Dat is per land merk. Tenminste, ik vraag het. Je merkt heel vaak ondernemers aan tafel die natuurlijk internationale ambities hebben. En meestal als ze 2-3 jaar later terugkomen, dan ik zeg niet dat het altijd tegenvalt, maar laat ik zeggen, het is altijd complex. Ja, het is absoluut. Want de cultuur, andere markten, andere verwachtingen, andere wetmatigheden. Hoe kijk jij daar tegenaan? Je haalt net over die schaalbaarheid aan. Wij zijn in ieder geval begonnen met de propositie van de lead-generatie, verhuizing genereren. Omdat dat het makkelijkste is om uit te rollen en aanvraag voor te genereren. Wat we heel erg merken in Scandinavië is dat eigenlijk, daar is de internetpenetratie nog een stuk hoger dan in Nederland. En daardoor zijn die verhuisbedrijven ook meer tech dan wel digital savvy. Dus zij gebruiken eigenlijk het platform hoe het bedoeld is. Dus volledig een aanvraag en het gebruik maken van onze offertemodule en een pricing algoritme wat er gebruikt. En dan rolt dan een prijs uit, dat kunnen ze een beetje aanpassen. Dat gebruiken ze eigenlijk veel beter dan, of meer, laten we zo zeggen, dan de Nederlandse verhuisbedrijven. Dus dat is al een groot verschil. En dan verder zie je, in Duitsland zijn verhuisbedrijven staan heel erg voor open voor het platform. Maar daar zijn de klanten, in Duitsland is gewoon een lastige markt om qua marketing een voet aan de grond te krijgen. Ja, En wij hebben heel erg een city-by-city approach. Dus het is voor ons heel interessant. De verschillen zijn het grootst in grote steden zoals bijvoorbeeld een Parijs of een Berlijn. Want daar zijn veel verhuisbewegingen, veel verhuisbedrijven. Prijsverschillen, dan heb je ook veel budgetpartijen. Ik zou eigenlijk eerder steden vergelijken dan landen, op die manier. En als je, die vergelijking snap ik, maar je zei nu naar een andere stad toe gaat, hè? Ja. Als je steden vergelijkt en niet landen. Wat zijn dan de argumenten om het wel of niet te doen? Wat is voor jullie belangrijk om een nieuwe stad uit te kiezen om daar je diensten te gaan aanbieden? Je kijkt zo, natuurlijk naar, zoals altijd met een platform kip en ei verhaal wat je net aanhoudt. Dus je kijkt heel snel al naar het vraag en aanbod in deze markt. En dan kom je natuurlijk ook een heel eind met Google AdWords van hoe groot is het volume. Ja.
Hoeveel, op welke key, hoe duur zijn die keywords, of Casper Klik, et cetera. En dan op een gegeven moment ga je kijken op je verhuisbedrijven, wat is nou het aanbod, zijn er een aantal hele grote. Dus dat zijn heel erg belangrijke dingen. En dan kijk je natuurlijk ook nog naar dingen als van, oké, wat doet de competitors hier, et cetera. Maar dat zijn belangrijke overwegingen. Hey, als we even teruggaan naar het hele begin, hè, waar je zegt van, we zijn een vergelijkingssite voor dingen. Ik zou denken, een vergelijkingssite is eigenlijk altijd op de eerste plaats in het voordeel van de klant. Ja. He, want die wil goedkoper uitzien. Terwijl jij zegt, ja, maar eigenlijk onze, natuurlijk, jij begint eigenlijk aan de andere kant. Want we zijn er voor die verhuizer. Ja. En als die alles goed organiseert, is dat natuurlijk altijd in het voordeel van de klant. Ja. Hoe leg jij een verhuizer uit dat het goed is dat jullie alles de prijzen vergelijken, waar die eerst misschien weet je, nou, meer geld kon vragen en nu eigenlijk door die vergelijking ja, toch een beetje zijn prijs moet gaan zakken. Hoe leg je het hen uit? Kijk, wij helpen ze natuurlijk wel. Wij helpen ze ook. Wat je heel vaak merkt is, en dat is inherent het probleem, is er vooralsnog, en misschien moet daar ook wat zelfregulering in die markt plaatsvinden, maar het is heel makkelijk om een verhuisbedrijf te starten. Als jij een broer hebt en een bus in principe, dan kan je dat starten. Ja. Maar, en dan kan je ook best wel wat geld verdienen. Los van of je nog aan alle regels voldoet. Maar op een gegeven moment merk je dat zo'n bedrijf groeit. En dan hebben zij heel veel dingen nodig. Administratie, personeel, bussen en aanvragen. Efficiënt dus. Heel veel bedrijven die zien van oké, hey, dit platform helpt mij echt verder naar de volgende fase. En dan heb je natuurlijk ook een aantal verhuisbedrijven die al wat langer in deze markt zitten. En die hebben weer heel veel aan onze andere proposities. Want die kunnen niet goed aan representatief personeel komen. Dus zo is er voor ieder wat beeld. En wat je net eigenlijk zei ook met jullie beginnen eigenlijk anders. We zijn eigenlijk begonnen natuurlijk met die prijsverschillen en met de focus heel erg op die eindklant. Van oké, hey, jullie kunnen besparen voor 400 euro. Ja. Maar toen op een gegeven moment hebben we geleerd, ja, omdat deze markt zo complex is en moeilijk is om kwaliteit te garanderen. Dat we dus eigenlijk, de visie blijft hetzelfde. Deze markt transparant maken en verbeteren. Maar die focus is daarna inderdaad iets meer geschift op het verhuisbedrijf. Van hey, daar valt ten eerste de meeste winst te behalen. Ja. Ja. Hey, hoeveel verdiepingen heb jij in je huis? Drie. We gaan de grond, eerste, tweede en derde? Nee, drie. We gaan de grond, eerste, ik ben even, ik ben het allemaal even aan het doen. Ik ga van mijn huis naar jouw huis verhuizen. Is het goed? Geef alleen niet dat verhuisbedrijven nu nog achter een computer zitten om een offerte uit te brengen. Maar je hebt toch een algoritme? Je krijgt toch gelijk een prijs? Niet? Ja, maar het algoritme is er voor het verhuisbedrijf om als richtprijzen. Oh, niet voor mij? Nee. Ah. We hebben daarnaast ook nog een andere propositie, en daar helpen we er ook wel de klant mee, is als jij last minute gaat verhuizen, dan binnen nu en een week, dan vinden verhuisbedrijven dat vaak niet interessant om te reageren. En dan hebben wij bepaalde pakketten, dat is dan Scan Movers Direct noemen we dat, en dan boek je twee verhuizers voor twee uur. En die wordt dan in ons backend eigenlijk weggezet bij een verhuisbedrijf die dat nog op het laatste moment kan doen. Nee. Ja, wanneer zullen we verhuizen? Wanneer? Vrijdag. Nou, het is een beetje korte termijn. Oké, okay, veel mensen. Dat is juist, je kan het beter op een maandag tot met woensdag doen. Veel mensen die verhuizen in het weekend. Ja, dus, goedkoper. Kan een stuk goedkoper op maandag. Ja. Nou, verhuisdozen heb ik niet nodig. Nou, eens kijken. Zoek een passende verhuizers. Ja. Zoek jij eventjes door en ik hoor wel als je... Als je wat gevonden hebt. Hey, dus voor jullie technologie is een belangrijk element van dit geheel. Veel van de gasten die wij hier hebben, die zeggen wij zijn een technologiebedrijf en we ontwikkelen die technologie. En dan gaan we daarna kijken of er ook andere markten, aanpalende markten zijn waar we met onze deskundigheid iets kunnen. Ja. Geldt dat voor jullie? Is dat iets waar jullie naar kijken? Ja, absoluut. Je hebt natuurlijk heel veel upsell mogelijkheden rondom het verhuisdomein. Laten we het even zo breed noemen. Want als je gaat verhuizen, dan ga je vaak ook een koopje nieuw bed, maar je gaat ook schilderen. Etcetera. En wij hebben we zijn met een lastigste markt, meest complexe markt eigenlijk begonnen. Ja. En voorlopig ligt die focus daar ook nog zeker en internationalisering. Maar er zijn natuurlijk mogelijkheden over om daarmee aan de slag te gaan, absoluut. Maar het ligt niet in op de korte termijn op de planning. Maar die mogelijkheden zijn er natuurlijk wel. Hoe groot is jullie bedrijf? Wat voor soort mensen hebben jullie aan het werk?
Wij zijn nu met 25 man, ongeveer, om nabij. En daar is... zitten acht stagiairs. En je hebt nou natuurlijk een groot gedeelte developers, techniek. Dan heb je een eigenlijk best klein marketingteam. En er zit een heel groot gedeelte account management, dan wel sales. Nu ook veel internationale natuurlijk. Zo ziet het er ongeveer uit. Ja. Ik heb nou offertes gevraagd. Hè? Dus ja. ik ga van mijn huis naar zijn huis verhuizen. Ja. En dan moet een piano en dan hebben we een lift nodig. Na 10 jaar samenwonen. Nee, we gaan samen wonen. Ja, precies. Eindelijk gaan we echt samen wonen. Ja. Ik krijg van jouw platform nu het bericht dat je mijn vraag hebt doorgestuurd naar een aantal verhuizers. Ja. Hoe selecteer je al op basis van wat ik vraag? Ja, absoluut. Je hebt een aantal verhuizers die zijn gespecialiseerd in wat kleinere vracht. Ja, precies. En dan krijg ik dan rechtstreeks van die verhuizers een offerte? Die loggen in. En dat zal dan morgenochtend wel worden. Ja. Die loggen in, die zien jouw aanvraag. En die gaan dan een offerte via ons systeem op uitbrengen. Ja. En dit zie je helemaal via ons, via ons dashboard. Ja. Ja, en dan vervolgens wat jullie doen. En dat zei je net aan het begin ook al even. Vervolgens nodig je me eigenlijk uit om op jullie site... op allerlei aspecten van zo'n verhuizing, maar verder erin te verdiepen. En dat is een soort aanpalende dienstverlening die jullie doen, hè? Maar dat is niet voor de persoon die gaat verhuizen, die zich daarin verdiept. Dat nee, maar voor mij. Ja, voor, want je wil me ook rollen, tape verkopen en verhuisdozen en klopt, maar dat, dekens en weet ik wat je... Maar dat gaat ook twee kanten op. Dat komt natuurlijk een klant die koopt dat, maar ook verhuisbedrijven die doen dat via ons. Ja, ja. Oké. Okay. En mis ik dan nog iets belangrijks vanuit het perspectief van de eindklant? Niet per se wat... Oké, want er komen nu morgenochtend gewoon 6 offertes in mijn mailbox. Ja, het enige wat wel natuurlijk zou kunnen... Ik weet niet hoe ingewikkeld je aanvraag is, maar je kan je voorstellen dat er soms een aantal dingen worden omschreven waar echt nog meer informatie voor nodig is. Ja. Dus dan... bestaat de mogelijkheid dat je inderdaad een telefoontje krijgt van een verhuizer of een chatbericht van hey, klopt het inderdaad dat het een pakskast is van IKEA die uit elkaar kan? Of kan je even wat foto's uploaden? Dat is natuurlijk ook steeds meer waar we nu mee bezig zijn. En heel soms sturen wij zelfs iemand langs, omdat we dan het risico gewoon niet aandurven. Maar daar zit natuurlijk wel heel groot winstpunt eigenlijk voor deze hele markt. En het is nu nog te ingewikkeld, maar we willen ons algoritme daar ook op een gegeven moment mee integreren, is dat je echt met beelden gaat werken. Dus dat je kan zien aan de hand van het kadaster van hey, dit is zoveel vierkante meter. Dan hebben we een ratio vierkante meter naar kuub. Ja. Foto's erbij. En ja, goed, daar is nu ook open source software van Google is daar beschikbaar gesteld, maar die technologie moet zich nog verder ontwikkelen. Zodat je ineens, want het is natuurlijk best ouderwets om nog langs te moeten bij iemand. Want mensen willen dat. Zou je denken, tegenwoordig, die hebben helemaal geen tijd om van maandag tot vrijdag thuis te blijven voor een verhuizer. Of 3. Ja. Je zei net al waar jullie verdienmodel ligt. Ja. Een platform bouwen... kost heel veel geld en heel veel tijd. Je moet aan twee kanten moet je activeren. Je moet leads genereren. Ja. Je moet de vraag bij het aanbod brengen. Ik las dat jullie vorig jaar in december 7,5 ton... November, klopt. Ja. Rond die tijd 7,5 ton groeikapitaal hebben binnengehaald. Ja. Dat is ook de laatste ronde. Dat is de laatste ronde geweest. Was de tweede ronde. Zijn jullie al rendabel of gaat er vooral nog heel veel geld in? In Nederland zijn wij bijna rendabel eigenlijk. Okay. Dus daar hebben we een goede dekkingsgraad nu ook in heel Nederland. Dus daar hebben we echt mooie stappen gezet. En op een gegeven moment krijg je natuurlijk ook die marketingkosten steeds meer onder controle. Interessante partnerships. Je hebt natuurlijk heel veel platforms zoals Funda of Pararius, waardoor je niet afhankelijk bent van Google. Dus dat, Nederland staat er heel goed voor en Brussel en Luxemburg ook, daar zijn we ook al een tijd actief.
En in het buitenland, dus eigenlijk, we zijn met twee dingen bezig. In het buitenland is het heel erg de testfase en welke steden willen we echt doorpakken. En in Nederland is het verdere integratie met onze huidige partners. Hoe kunnen die naar een niveau tillen? En welke Europese steden staan bovenaan je lijst? Door te pakken dan? Om door te pakken naar Brussel, heel erg veelbelovend. Dus dat gaat heel goed. Internationale stad natuurlijk. En Nederland is ook heel Engels wat dat betreft qua aanvraag. Dus dat matcht mooi. Verder is Parijs heel erg belovend. Wenen zijn we goed bezig. En Scandinavische landen zijn we in Kopenhagen en in Stockholm gaat het vooralsnog voortvarend. Maar het is ook wel een beetje gekke tijd die we hebben gekozen om uit te rollen. Want in het hoogseizoen van verhuizen is in de zomer. Maar dan hebben verhuisbedrijven minder tijd om op onze aanvraag te reageren. Dus eigenlijk in het hoogseizoen is het voor ons een lastige tijd om uit te rollen en überhaupt een contact. Dus de uitrol in deze steden was al goed, in andere steden wat minder. Maar dat kan ook wel weer nu na de zomer eigenlijk, dat het daar ook opeens heel hard staat. Hoe kies je je steden? Doe je dat op basis van een... zoekvolume online en aanbod van verhuisbedrijven. En ook, je kijkt natuurlijk ook wel een beetje wat voor concurrenten er actief zijn. Ja. Ik vraag het omdat we wel eens hier aan tafel start-ups hadden die ook Europees of wereldwijd zelfs aan het uitrollen waren en eigenlijk succesvol waren omdat ze zo'n goede data gedreven analyse deden van welke steden ze konden uitrollen met hun specifieke onderwijsdienst, dat onderwijs. Ja. Ja, doen jullie dat ook? Ja, wij doen het inderdaad ook echt volledig op basis. We worden ook een beetje geholpen, zelfs door een algoritme wat we zelf hebben gebouwd. Dat je dus heel erg kan kijken naar het zoekvolume. Precies, zoeken mensen online naar een online, en dan maar ook echt specifiek op maandagmiddag. We zien nu dat het zoekvolume hoog gaat. Oké, dan bieden wij meer online marketing. Maar dat moet je heel goed aanpassen aan natuurlijk ook je supply, die verhuisbedrijven. Dus zodra er één verhuisbedrijf stopt in een bepaalde stad of een gedeelte van de stad, dan doe je die bieding ook weer gelijk omlaag. Waardoor je dus bij die uitrol eigenlijk zo min mogelijk verbrandt. Ja. Dus het supply en demand probeer je heel erg zo op elkaar af te richten. En zo kan je heel langzaam eigenlijk naar al die steden steeds groter worden. Ja. Ja. Maar dat is ook een spelletje wat je echt moet spelen op basis van data. Volledig data. Ja, volledig. Eigenlijk alleen... Ja, alleen fascinerend. Ja. En hoeveel mensen hebben jullie op kantoor zitten? 25. Ja. Nee, exact. Dat eigenlijk is een nieuwe stad uitrollen. Ja, je hebt natuurlijk een vertaling nodig. Je maakt een teampje van... Je zou bij wijze van spreken zou je Wenen kunnen doen met één Duits sprekende. Het hoeft niet eens per se in Oostenrijk te zijn, maar dat helpt wel. Die dan jouw vertaling doet in een maand van de website en die legal dingen uit. En die af en toe wat verhuisbedrijven kan bellen als er onduidelijkheden zijn. En hij of zij belt dan de verhuisbedrijven en vervolgens werkt hij samen en vertaalt hij jouw Google AdWords. En dan heb je eigenlijk een one-man show in een bepaalde stad. En zo kan je heel erg makkelijk eigenlijk een stad uitrollen tegen, op het begin. Tegen geringe kosten. Precies. Eigenlijk. Maar het echte doorpakken natuurlijk, dat heeft er veel meer voeten in de aarde. En onze andere proposities, et cetera. Maar onze eerste propositie, wat dat betreft, kan heel lean, om het zo maar te zeggen. Mooi. Oké, super. Nou, dankjewel. Heel fascinerend. Kom over een jaar eens terug om te vertellen hoe het jullie vergaat. Ja, waar je al aan het verhuizen bent. Ja. Jullie succes met je verhuizen. En ik ga morgen met mijn offertes aan de gang. Ik hoor dat wel wanneer je bij me intrekt. Ja. En jullie bedankt voor het kijken. En we bedanken zoals altijd Freedom Lab voor de gastvrijheid, Jetstream voor de livestream, PQR voor de hosting van de website en Bier & Co. voor de biertjes. Volgende week dinsdag zijn wij er weer. Dag.